schiermonnikoogse oh, wat is de zachte kijken. Ja, maar gauw een liedje. Don't trofee het hartelijk gevonden. Hier hebben we van eiland wijn, jong vertrouwd mossé en wien. Beelden uit mijn binnenjaren, dat ik in mijn dromen vind. Mooi het gezang van zee en wien, wien wie vertrouwt een tijd als geld, als zo'n versteld. Het eilanders wie met mijn binnentaal. Waar zagen ze me het nog verhaal? Klanken uit mijn binnenjaren, dat ik in mijn dromen vind. Mooi het gezang van zee en wien, wien wie vertrouwt, een tijd als geld, als zo'n verstil. Ik zit net zo lang te oefenen tot ik alle akkoorden heb. Zonder bladmuziek. Ik kan het feilloos via mijn gehoor naspelen. Als ik dan bij Van der Werf speel, dan komt er ineens iemand op me af. Waar heeft u dat geleerd? Ja, ik zei, dat weet ik niet, dat heb ik mezelf geleerd. Heeft u geen les gehad? Ik zei, nee. En toen zei die man, nou, daar begrijp ik niets van. Ik zei, kan u het beoordelen? Hij zei, ja, ik zit in het Concertgebouworkest. Dat vond ik toch wel een pluim op een hoed. Hoeveel liedjes zitten er in jou? Duizenden, hè, duizenden. Het is niet te tellen. Vlak na de oorlog in 1947. En toen was ik nog maar 13, maar toen kwamen er al klanken op me af van de radio. En dat was in Bremerhaven, waar heel veel Amerikaanse soldaten, het Amerikaanse leger zat daar. En daar werden dus Amerikaanse melodieën werden daar gespeeld. En dat was Glenn Miller en Gershwin en niet te vergeten Ella Fitzgerald. En toen was ik hier eens een beetje aan het oefenen, het orgel uitproberen. En toen dacht ik, weet je wat, ik zal ook eens een van die liedjes uit die tijd in de mood spelen. Maar ik weet niet of ik het nou nog kan. Of ik de juiste register nog kan vinden. Gek, hè? Ja, dat was wel ondeugend. Ik zie daar ook iets staan. Ja, dat staat er ook in, hè. Mijn naam heb ik erin gekerfd omdat mijn voorgangster ook al iets dergelijks had gedaan. 1941, ik dacht, dat moet voor mij er dan ook maar in staan. Van Bon heette ik toen, hè. Mijn vader is eerst stuurman geworden, maar toen had hij een gezin. Dus hij besloot een winkelbedrijf te stichten op Schiermonnikoog. En omdat hij veel op Indonesië, toen heette dat Oost-Indië, en hij sprak min of meer Maleis ook. Hij noemde dat bedrijf de Toko. En dat heette Warenhuis, hè, in het Maleis. Ja. En in 1933 was dat. Mijn ouders speelden bij de viool. En dat maakte natuurlijk grote indruk op mij. Toen was ik een jaar of 5. Okay. En met name op feestdagen zoals met Kerstmis, dan speelden ze zo'n klassiek stuk wat ik nooit vergeten ben. Hoe heet het ook nog weer? De Serenade van Torselli. Mijn vader die speelde met gevoel, hè? Zoals zigeuners in zo'n orkest spelen. Hij was gewoon bewogen violist op dat moment, hè? Ja. En ik kon het feilloos naspelen. Maar had je geen behoefte om het op een hoger plan te tillen? Naar het conservatorium nou, toen te nog gaan? niet. Nee.
En dan moest je van het eiland af. Hè. Ja. Dus En was dat een probleem? ja, dat was een groot probleem. En toen moest ik inderdaad van het eiland af, omdat hier geen voortgezet onderwijs was. Dus toen heb ik nog een jaar in Groningen gezeten. Ja. Toen moest ik bij mensen in de kost. Op de HBS heb ik gezeten, want hier was geen MAVO of MULO noemden ze dat toen. Maar toen, in 1948, toen kwam er een MULO. Dat noemden ze MULO, het is nu MAVO. En daar moest dan ook een aantal leerlingen voor zijn. En dat was voor mij de gelegenheid om terug te komen. Je wilde graag terug. Ik wilde graag terug, ja. Want ik verging van heimwee. En waar had je heimwee naar? Ja, waar had ik heimwee naar? Naar die hele entourage hier, die je alleen maar op dit eiland meemaakt, hè? Met al die elementen om je heen. Het eiland, dat is alles voor mij natuurlijk, hè. Kijk eens die Urelhannegaan. Maar al de kleuren om die hannen en de hele horizon. Dus kist de zon opkomen, schijnen en de monen. En alles is hier. De elementen om die hannen gaan en komen van violen. Dat is ook zo mooi. Het geluid van de violen in alle hiergetijden is ook zo mooi. Als ze komen en als ze gaan. En dat binnen belevenissen. Gewoon, ja, wondertjes, hè. En dat jocht in de grote stad net. En hier heeft ze de hele horizon om die hannen. En dat is het mooie ervan. Hier heerst nu de geluiden van de violen eigenlijk net zozeer jouwend maar, hè, en in de maantijd. Dan is het zo prachtig. En jouwens als de maan schijnt over het water, dat is ook zo mooi. Over het wet, zeg maar. Daarom ben ik daarheen wel. Wie is mooi, hè, moet dit liggen. Mooie zorg heeft de hier het eiland woken. Volle zegen heeft dus gebracht. Zo is hier die bank verriezen als blik van een dankbaar nooigeslacht. Van Lambert Wiersma, een van de eilandendichters, hè. Spreek je het nog dagelijks, het eilanders? Nee. En jij bent een van de weinigen die nog erin componeert. Ja, het zijn allemaal Hollands sprekende mensen om ons heen, hè. En heel zelden kom je iemand tegen, maar wanneer je in gezelschap bent van een eilander en andere mensen, dan is het heel moeilijk om met elkaar die taal van het gezelschap te spreken. Daar hebben we moeite mee. We moeten dan ook Simone met elkaar. Ja. Hoeveel mensen zijn er nog die het spreken? Nou, ik denk nog maar hier op het eiland 50 misschien. Ja. Dan is het veel. Hè? En jij bent een van de weinigen die nog erin componeert. Ja, maar mijn man heeft het ook leren spreken en mijn broer spreekt het natuurlijk ook van huis uit, maar zijn vrouw ook weer. Dat wel. En er zijn weinig mensen die de moeite hebben genomen. Hè? En mijn zuster heeft een woordenboek geschreven met 30.000 woorden en daar staan verrassende dingen in. Zo hebben wij bijvoorbeeld voor het werkwoord lopen zo'n 70 uitdrukkingen. Zwervend lopen, nou ja, het ligt voor de hand, het is in het Fries ook zwalkje. En besluiteloos lopen is ommalen, omhimaalde omdwielje. Dat is ook omdwalen. Omwimmelje, omscharrelje, omtankje, dat is op zijn dode gemak. Tankje en pountelje. Langzaam lopen is sulkje en reutelje. Moeizaam door het slijk lopen, waadje, tjolve, kwaasje. En moeizaam door het hoge gras lopen is boskje. Nou, slenterend lopen, slijverjen. Moeizaam door het zand lopen is baffeljen. En moeizaam tegen een duin. Duinop lopen, tjoterje of heuvelje. In de kelder van Hotel Duinzicht jaren de jonge Henriette de Twentse student Ab Pieperiet virtuoos piano spelen. Bij zijn tweede bezoek aan het eiland wist ze hem te verleiden te een quatre-mains op de piano. Ze trouwden, kregen baan en verhuizen naar Maasluis. Als herinnering aan het eiland nam ze een lucifersdwarsje mee, maar wat zon en knienekeutels erin. Ja, dat waren tastbare bewijzen van nostalgie, hè. Ja. Dat was het eiland in een notendop eigenlijk. Ja.
Ja, en het was eenzaamheid omdat je niemand sprak, denk ik, hè. En ook de humor miste ik, want dan ging je in zo'n lift in zo'n flatgebouw. Waar de mensen elkaar heel strak en onvriendelijk aankijken en niks zeggen. Dat vond ik ook heel idioot. Nou, en de kinderen waren ook doodongelukkig daar. Want die flat die stond in een heel groot woestijngebied, wat nog niet ontwikkeld was, aan de waterweg. Hè? Er groeide nog niks. En daar moesten ze zich maar vermaken in die klei daar. En dat is een verschil met dit paradijs. Hè? Dus we gingen haast om de 14 dagen met z'n allen weer terug. Maar dat was een hele reis. Haar gevoel voor humor, taal en cabaret kreeg ze van Hoyte Mem. Later zette ze zelfs een eilandenrevue op. Ja, ze hadden veel gevoel voor humor. En mijn vader was hier heel bekend om zijn uitspraken en zijn toespraken op bruiloften en partijen. En de hele zinsvorming was altijd heel buitengewoon boeiend en humoristisch. Hè. Mijn moeder ook. Die deed typetjes, of niet? Die deed typetjes, maar dat was hier op het eiland wel eens te doen gebruikelijk om mensen die je dan zo overdag op straat tegenkwam, die kon je leuk imiteren. Het waren hele toneelstukken, ja. Henriette begon in de jaren 70 met 3 muzikale vreunen de Eilanderavonden, die het eilanders eigen composities verdroegen. Hé, Trientje, wat heb ik die lang net zien, joh. Ach, mensen, ik ben knoffelen. Ik heb een vuurt voor knoffelen. En ik kun net ronen. Ik kun mijn vuurt net in het schuur krijgen. Ik kun net ronen. Mijn ankel weer zo jok. Ik kun geen schuur aanhouden. Nee, zees. Dat is eigenlijk wat mensen rouw, dat kreeg je net. Ik ben ook net zo jong, maar. Nee, precies. We moeten net komen te falen, want de oude bonken was broos en de kisten zomaar wat brakken. Ja, ik kies er ook nog dak op, toch? Ja, mens. Nou, ik wil ook nog even naar de hemel, want ik wil een body hebben. Oh, dat is een Engels wes? Ja, dat is een Engels wes. Maar wat moest toch een Zwetske chat? In Amsterdam zitten ze er mooi achter de glazen. Ja, mens. Nou, de hele wereld draait van Salm om seks. Het is allerlei seks. Maar ja, het is allerlei Sodom en Gomorratjes wezig. Ach, maar mensen van uw leeftijd moeten een legging aan en dan nou weer een kleedje nu aan en dan liep het wel op. Je moet de broek aanhouden. Ja, zeker. Ik zei lasten die dumde die hier eerder ween het bij Pijlszoon rond. Och, nee, dag. In de blijte eerst. Och, heden. Ik zei, dominee, dat kunt u niet maken. U moet uw status hoog houden. Wat moet er hoog houden? Ja, zijn status. Stel je voor dat de paus de Rijk zo ronde. Zie je, ik geloof dat we er bino binnen. Oh, grote, ja. Missen we de... Ja, hij missen de bus. Dus u moet een beetje er thuis komen. En wat vinden jullie het mooiste eilandenwoord? Nou, wat ik ook een mooi vers vind, dat is Aneva, dat is maar een schietwiesje wasje. Dat is een heel klein beetje. Aneva, dat is maar een schietwiesje wasje. En wat ik ook wel mooi vind, dat is mensen van Konkelefons. Oh ja, Konkelefons. Mensen van aanzien. Ja, mensen die zich iets meer voorstellen dan dat ze zijn. Nee, dat is hier van Konkelefonsjes. Ja, er wordt wel eens beweerd dat het de oudste Friese taal is, maar dat geloof ik ook niet. Maar het is wel een eigen leven gaan leiden, omdat we geïsoleerd waren, hè? Ja, er zit ook nog wat Scandinavisch door. Ik weet niet of dat in de Friese taal ook aan de orde is. Maar die zeelui die kwamen natuurlijk hier vanuit, die voeren op de Oostzee. Namen vrouwen mee van de Oostzee. En nou, dat werd dan weer verweven met de eilandentaal. Maar David de Boer ruchtte Henriette de Eilandenrevue op, waar de naam Op de Bonnefoy. Heb je daar het origineel van? Ja, die heb ik ook Dat aan, is ja. even mooi. Ja. Ja, verrezeltje. En deze Moeten wel van stoet wegen wel. lijken wel Mongolen. Iedere donderdag weer of geen weer, zitten wij hier hand in hand. Want tegen 6 dan is het zover, dan komt de Dokkumer Courant. Als de bezorger verschijnt op de streek, is dat het mooiste moment van de week. Met welk een vreugd ik die krant dan begroet.
afleiding doet ons zo goed. Nou, ik zag Harriet op een eilanderavond in 1980 optreden. En toen dacht ik meteen, wat is dat toch een bijzondere vrouw. En toen kwam ik haar tegen in de Willemshof en ik zei... dat is het pleintje hier in het centrum? Ja, dat is een pleintje hier in het centrum. En ik zei, wij kunnen misschien samen wel een liedje zingen. Daar is het zangkoor van Kollemerpomp, allemaal stemmig gekleed. Sommigen zijn nog bekenden van mij, daar heb je Wietse en Greet. Moet je eens zien op het 7e blad, 4 generaties, dat is me toch wat. Pake en Beppe uit Rinsemegeest vieren hun huwelijksfeest. En ik had zelf een liedje gemaakt, een tekst. Het eiland van vroeger heette dat, weet je het nog? Ja. Als ik denk aan mijn eiland uit vroegere tijd, voel ik onwillekeurig de tranen van spijt. Nou, dat was helemaal een tekst die Harriet zag zitten. Heel en toen zei Harriet van, kunnen we samen in de zomer voor de gasten niet eens wat doen? Zou eens de Bonnefoy zo ontstaan? Ja. Goed? Nou, gaat hij weer hoor. Ja. Somewhere over the rainbow, there's fly over the rainbow, wide and a wide can't I. In de winter schreven wij samen het programma. En waar ging het dan over? Nou, we pakten meestal thema's die... Toeristisch gebeuren? Die met het eiland te maken hadden. Zoals? Als bijvoorbeeld, zoals het nummer van Beatrix en Klaus. Die kwamen hier op Siemenkoog in 1980. Lagen ze met de groene draak hier in de haven. En ze gingen samen met de jachtopziener over het eiland fietsen op de tandem. En toen zei ik meteen tegen Harriet, dat is zo leuk, dat moeten we neerzetten op het toneel. Gebeurt er iets waar wij iets in zagen, dan pakten we dat. Wij moeten maken dat we wegkomen, want dan komt die vervelende vent van privé weer aan. Ach, die kwel van de Van der Maai, ga wacht. Gezellig op de tandem naar het strand. Er zijn geen journalisten, dus het komt niet in de krant. Geen reden voor ik staatsbezoek of staten-generaal. Dat zijn zo van die dingen waar ik als de doet van wat ik voel me zo. Ik kocht niet op, Heidewitz, op de fiets. Uit de bol, gewoon te dol. Wat vliegt daar, Klaus? Het protocol. Nou, ik was altijd wel een beetje, om het een beetje pittiger neer te zetten. Ja. Maar Harriet is wat dat betreft een echte eilandse en dan doe je dat niet. Je gaat niet de eilanders ga je intieme dingen over vertellen, bijvoorbeeld. Ik zei wel eens tegen Harriet, ik weet iets heel leuks van de dokter. Dat kan niet, zei Harriet dan meteen. Ik weet ook iets heel leuks van de jachtopziener. Daar weet ik echt iets heel leuks van. Nou ja, nee, dat kan beslist niet, zei Harriet. Ja, ik gaf er de voorkeur aan om een beetje neutraal te blijven. En dat is ook ons heel goed gelukt, hè? Dat is ons heel goed gelukt. Om daar ook omdat je dan voor iedereen acceptabel blijft en leuk blijft. En weet je, het is niet zo dat je zegt van... kijk, in de pers zeiden ze dan wel van het is te lief en... maar het publiek vond het leuk. En het publiek kwam massaal opzetten. Iedere voorstelling was uitverkocht. Dus we dachten, het is toch een goede formule. The sun is shining, oh happy day. No more troubles and no skies are gray. Ever since you said those words to me. La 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 la. Je schakelt heel snel over naar een typetje, maar wie ben je nou eigenlijk zelf? Ja, ik ben een eilanderkind, hè, zegt zij ze heel dramatisch. Ja. Hè? Die hier ook heel graag blijft, dus ik word nooit een diva.
Nee. Die net als, hoe heet ze, Karin Bloem en daar. Maar je kruipt wel graag in de rol van een Ja, dat doe ik heel graag. Ja. Het moest er hoe dan ook een keer van komen. Op Schiermonnikoog was ik nog nooit geweest. Maar wie had dat nu ooit nog durven dromen? Ik was er uitgenodigd op een feest. Mijn vrouw zei nog, wat ben jij toch een boffer? Je maakt zo in je leven heel wat mee. Zij stopte nog wat pillen in mijn koffer. En riep, die heb je nodig straks op zee. Dit is het huis van Opa Jeppe Wiebes. Zeeman. En ja, mijn grootvader en mijn overgrootvader hebben erin gewoond. Van wie was dat huis? Ja. Allemaal zeelui? Allemaal zeelui, ja, en allemaal ook omgekomen. Hè? En wat ze allemaal meenamen, ja, dat was ook zeer interessant natuurlijk. Hè? Porselein uit China. Uit China en Japan. En mijn vader heeft ook nog gevaren, die nam ook de mooiste dingen mee. Het viel niet mee om op zo'n schip met 2000 vierkante meter zeil, om daar heelheids uit te komen. Als het slecht weer was, dat gebeurde meer dan eens. Ja. Dan waren ze de controle kwijt over zo'n schip natuurlijk. Het was een reusachtig schip, maar op de Grote Oceaan was de notendop. Hè? Vroeger gingen jongetjes van 14, 15 jaar al mee om boven in die mast de zeilen vast te maken. En er viel meer dan eens één naar beneden. En onder barre omstandigheden kwamen ze om en er werd er nooit meer iets van gehoord. Op zee gebleven zijn mijn grootvader is omgekomen in de Eerste Wereldoorlog, ten westen van Zuid-Engeland. Ja. Dus ja, misschien, we hebben hier dus een kerkhofje voor drenkelingen. Misschien is daar ook wel zo'n kerkhofje dat hij daar al zo bekend ligt, dat weet je niet. Hè? Dat vind ik een heel mysterieuze gedachte. Daar heb ik ook een lied op gemaakt. There's a place here on the island, it's a graveyard for the brave, where so many unknown heroes were laid down there in the grave, where the memories seem to stray since the time they passed away. Where have all the heroes gone long time ago? Where have all the sailors gone? Where did they go? Over the graveyard blows the wind, over enemy and friend, killed in a useless war, drifted ashore. Auf dem kleinen stillen Friedhof hört man nur der nonste Wind und der weht über die Gräber, wo man nur noch Namen findet. Viele Tränen sind geweint wegen Vater, Sohn und Freund. Where have all the heroes gone long time ago? Where have all the sailors gone? Where did they go? They're still in our hearts, you know, and they stay there till they go, till we will meet again on some distant shore. Onwennigheid, heimwee. Bleu een belangrijk thema in haar repertoire. Vooral inspireren op de belevenissen en gedichten van de eilanders Zeeman. Wopke Veninga, een bekende eilandennaam. Hele artistieke familie ook, met dichters en schilders en van alles en nog wat. Ja, ik ben heel erg gecharmeerd van dit oude kladboek, waar hij van alles inschreef als hij zijn reizen maakte. Hij raakte dus op jonge leeftijd een van zijn ogen kwijt door een verkeerde manoeuvre met een vuurpijl, waarschijnlijk op Oudejaarsnacht. Dus toen kon hij zijn carrière eigenlijk wel vergeten, maar hij heeft het wel gebracht tot eerste stuurman. Toen ging hij zogenoemd op de wilde vaart. Hij had zelf een zeilscheepje en dat staat hier ook.
de 24 december 1900. Ja. En daar ging hij mee naar IJsland. Het was wel goed gebouwd, maar niet opgewassen tegen de stormen toen. En het was ook nog winters weer met sneeuwstormen. En zo probeerde hij naar IJsland te komen. En daar deed hij wel 5 weken over, staat hier. Een laatste hoge golf drong het achterschip naar stuurboord. En de oude tornde het roer over naar bakboord. Toen gleed het lichtje langs het schip voorbij. Het water werd rustiger en ze kwamen toch op de plaats van bestemming. Maar wel grappig dat je idool is een zeeman, terwijl je zelf zoveel heimwee hebt. Hoe zit het nou? Ja, hij had ook heimwee. Daar heeft hij ook hele gedichten over geschreven. Dat hij daar zwalkt, midden op de oceaan. En dat dezelfde maan van omhoog ook schijnt op Schiermonnikoog. Hè? Dat schrijft hij heel poëtisch eigenlijk. Zo mooi zegt hij dat. En dat heb ik nou niet zo gauw even bij de hand, maar dat zit wel in het oude kladboek wat hij met een potlood schreef en wat bijna verdwenen is. Ik heb diverse dingen uitgetypt, dat wel. Hoe lang is het lin dat ik destijds verdween? Ik wie jong en ik zwalke de wereld in trein. Maar nu ben ik ouder en wie is er erom? Ik weet nog mijn eiland, dat drukt me weer om. Ja, ik ging wel heel veel van mijn eilander drein. En ik heb hier al zwalken, maar ik heb het net veel. Want mijn het zwie op eiland, al ging ik hier voor. Nou, Harriet is natuurlijk een heel bijzonder begaafd mens. En zo'n talent hebt gekregen, dan... Ja, dat is... Ja, het is geen verdienste, het gaat spelenderwijs. Nou, ik zei van de week tegen Harriet... 1 keer in de 100 jaar dan vind je een parel in een oester. En zij is nu die parel in die oester. Dus het eiland moet nu weer 100 jaar wachten... voordat er een nieuwe parel gevonden wordt. Niemand had haast, toen Nederland net was bevrijd. Er was geen computer en ook geen tv, we hadden geen mobielefoon. En de dokter, de slager en de winkelier, die hadden altijd telefoon. Vroeger, wat gaat de tijd over? Op de hoek van de badweg, daar woonde ik toen, in het toko een winkelbedrijf. En verderop was daar de ijsstem van Teen, dat zaakje dat heette de Schijf. Mijn vader verkocht toen de zaak aan Bazuin, zijn hart lag nog altijd op zee. Hij bouwde veel liever een boot in de tuin, dat is alweer zo lang. Welk lied moeten we spelen op je begrafenis? Somewhere Over the Rainbow. Oh ja? Dat vind ik prachtig, van Judy Garland. Nou, speel even een stukje.
Nou, dat hoeft nog niet. Ja.